Welkom op ons energiepark. Wordt met Nederland het nieuwe wingebied voor energie van Sinne en Wien naar de gasbarings in Greensland stopzet worden. En nevens het klimaatakkoord moet in 2030 70% van alle elektriciteit komen van Weterbroek en Boan. Maar name toch Sinne en Wien op gebouwen, laan en in zee. Een grote opgave dat wij voorstaan. Dit dat er grenzen, want willen wij landbouw en natuur opjan voor zinnenparken. En als die parken er komen, kennen wij de stroom dan wel kwijt. Het elektriciteitsnet is nu al haast belasten. Kan die doelstelling heller worden en is er genoeg draagvlak? Dit is het. Ja, dit is het nu. En ja, wij zien wel een heel mooi energiepark hier voor ons. Met op de plek waar we hier staan, dus de mestvergisters. En hier op de maaistoppel 1,5 hectare zonneweide. Dat is een beetje de basis. En nou ja, we zijn druk bezig om dat nu voor elkaar te krijgen. De omgevingsvergunning ligt erin zagen. En ja, de volgende stappen die gaan we zetten. Dus ja, we gaan er bloemenrijk grasmengsel in zaaien. Dus ja, ik denk dat de biodiversiteit er alleen maar op vooruit gaat ten opzichte van de maaistoppel die er nu staat. Dus ja, wij zien alleen maar voordeel. Hij kan het wel goed verkopen. Dankjewel. Jacques Pluis is projectleider van de Dwarpsenergiecorporatie in Wienjewaard. Er binnen 250 leden die het maaien waren voor zwaarje willen dat het dorp in 2024 energie-neutraal is. Ook in Geriep is er een actieve energiecorporatie. Zij wil het eerste aardgasvrije dorp in Nederland worden. Ik ben zo eigenaar van een zinnenpark dat bouwd is op het oude stad. Er binnen 50 van dit soort Friese energiecorporaties. Ze binnen aansluiten bij het regionaal energiebedrijf Energie van Ons. Dan binnen de commerciële ontwikkelders. GroenLeven van het Jereveen is een van de grutten. Aan de westkant van Ljout laat het bedrijf op het heden het zinnenpark de Zwetten aan. Het is een park op de grond. Hè. We zoeken vaak naar dubbelfuncties aan de rand van Leeuwarden. Het is een zonnepark. Hè. Dus dit is met 48.000 panelen ongeveer. Levert het energie op voor zo'n 4600 huishoudens. De energietransitie is hard nodig. Daarvan is hernieuwbare energie nodig. Wind, zon, ook andere dingen. Nou, wij zijn van zon bij GroenLeven. Dus dat is eigenlijk onze missie, dat we die zonneparken ontwikkelen. Dat doen we ook op daken en andere dingen. Maar dit ontwikkelen we zelf. Samen natuurlijk met de gemeente en de landeigenaren en vergunninghouders, alles wat erbij komt. Maar uiteindelijk hoe wij het zien, dat doen we voor de samenleving. GroenLeven leidt ook het grootste zinnenpark van Friesland aan bij Jesterwaarde. Het wordt 50 bunden grut, dat is liekevolle als 20 voetbalvelden. Om duurzame energie te stimuleren, heeft de oorhiet miljarden aan subsidie beschikbaar steld. Voor dit megapark bij Jesterwaarde kan GroenLeven maximaal 64 miljoen euro subsidie krijgen, over 15 jaar. De gemeente heeft hier al een vergunning voor joen. Maar de Friese Milieufederatie heeft hier beroep zien aantekenen. Voorlopig hebben ze gelijk gekregen van de rechter. Nou, we zijn absoluut niet tegen zonne-energie. Duurzame energie willen we heel graag. En er moet nog ontzettend veel gerealiseerd worden. Alleen niet op deze manier. Want er wordt namelijk alleen maar rekening gehouden met het opwekken van duurzame energie. En niet met de omgeving, niet met het landschap, niet met wat de omwonenden ervan kunnen
ervan meekrijgen, zeg maar. Die hebben alleen maar de lasten en geen enkele lusten. Nou ja, dat enorme park. En dan het werkterrein. Wat natuurlijk nodig is om dit allemaal te bouwen. Maar ik kan dus gewoon helemaal zo rondgaan. En het blijven allemaal zonnepanelen. Er zijn onderhand heel veel kleinschalige projecten. Er zijn de wereld aan huizen die nog volgebouwd kunnen worden. Laat staan alle bedrijven die ook nog hun eigen zonnepanelen op kunnen zetten. En ik weet wel dat niet alle daken geschikt zijn voor zonnepanelen. Maar als je als gemeente iets wilt, dan moet je ook bereid zijn om daarin te investeren. Daarvoor is echt dit grote park niet direct nodig. En nu rij je eigenlijk het Beekdallandschap in. Het open landschap. Het wordt hier ook in één keer opener. Dan heb je in het begin nog een paar houtwallen. Maar daarna is het gewoon een open gebied. Vroeger liep hier een kronkelige beek doorheen, waar je er verderop nog een paar restanten vindt. Ja, en midden in dit open gebied, daar wordt een enorm zonnepark neergelegd. En je ziet hier, de helft is ongeveer nu gebouwd. Er komt nog een keer zo'n helft erbij. En ja, dat slokt een enorm deel van deze ruimte op. Nou, er wordt gezegd van ja, dit is niks aan de hand, want het ligt vrij dicht bij de grond. Je kunt er overheen kijken. Nou, het verandert het landschap ingrijpend. Ja, daar kun je bijna niet over van mening verschillen. Dit is gewoon een industrieel landschap geworden. Het Zinnenpark bij Yesterwaarde leidt op landbouwgroen. Het wordt bouwd op land van een boer die geen opvolger heeft. Hij wil zelfs net voor de camera verschijnen. De boerman, ook een veehouder, maakt het een orenkar. Het kader van het perspectief voor de landbouw, om naar een kringlooplandbouw toe te gaan. En ja, dan is grond gewoon belangrijk voor de functie die het momenteel heeft. En om het dan een andere functie te geven, terwijl ja, bij ons op dak bijvoorbeeld, of er zijn nog heel veel daken vrij waar zonnepanelen op kunnen, dan vind ik dat een beetje zonde. Er wordt ook wel gezegd van een zonnepaneel brengt meer op dan een koe. Ja, de prijzen die in de landbouw gerealiseerd worden, die zijn momenteel niet op een dusdanig niveau dat dat concurrerend is, denk ik. Dus het is een keuze die je maakt. Iedere boer is vrij om die keuze te maken die hij wil, maar in principe om grond die bij je boerderij ligt, nou, dat zou ik niet doen. We zien dat er heel vaak de makkelijkste weg wordt gekozen. En we zien ook bijvoorbeeld, en dat is ook een van onze grootste bezwaren tegen dit park, er zit één zinsnede in de stukken van ja, we kunnen ze niet op daken leggen, punt, dus leggen we ze maar hier neer. En dat vind ik, dat is wel heel makkelijk, een hele makkelijke weg zoeken. En dus je moet echt wel beter je best doen om te zorgen dat die panelen, dat er sprake is van dubbel ruimtegebruik. Dat je zorgvuldig met die ruimte omspringt. De omgeving, de mensen zijn voor. Het is alleen de Milieufederatie die zei, heb je hier wel genoeg rekening gehouden met maatschappelijke inpassing. De mensen waren voor, de gemeente was voor, het is 2 keer vergund. Dus even, dat is helemaal goed. Alleen de Milieufederatie zegt, heb je hier wel genoeg rekening gehouden? En daar ben ik het ook niet mee oneens, hè? Dat is goede vragen. Nou, en de rechter zal zeggen of wij genoeg rekening hebben moeten houden. Wij vinden van wel. Nou, we zullen het horen. Dat er juist in het noorden een soort zinnenparken online worden, is net vreemd. Er is een soort rondte en de groen is relatief goedkoop. De Tweede Kamer had daarom uitpraten dat er bij zinnenparken zorgvuldig met de rondte omgaan worden moet. Daarvoor is de zonneladder betocht. Eerst panelen op het dak, dan op restgroen, als biermen of een oud stad, en als laatste landbouw of natuurgroen.
In de regio Amsterdam ben dan ook net een soort parken te vinden. Je bent wel de bedrijven te vinden die het onderzoek doorgaan naar de ontwikkeling van de technologie. Hier moet je bij Wim Sinke. Hij heeft hem al 40 jaar lang verdiepen in zonne-energie. Hij studeerde natuurkunde en is bijzonder hoogleraar aan de Universiteit van Amsterdam en zonne-energie-specialist van TNO. Ik denk dat als we heel snel grote stappen willen maken met duurzame energie, met name zon en wind, dan moeten we verschillende markten parallel ontwikkelen. Dus ik denk niet dat we eerst de zaken moeten doen en dan systemen in het vrije veld of op de infrastructuur of drijvende systemen. Maar dat we die dingen parallel moeten doen, maar wel op een zodanige manier dat we het allerbelangrijkste wat je nodig hebt, het publieke enthousiasme zeg maar, voor duurzame energie, dat je dat niet in een vroeg stadium kwijtraakt. En wat mij betreft moeten we dat zoveel mogelijk doen met gecombineerd landgebruik. Dus niet iets in de plaats van. Maar bijvoorbeeld zonne-energie op daken is duidelijk en op gevels. Maar als je zonne-energie in het buitengebied plaatst, in combinatie met landbouw of veeteelt of natuurbeheer of functies zoals waterbeheer bijvoorbeeld. Als je al die mogelijkheden gaat gebruiken, dan zul je waarschijnlijk in heel weinig gevallen echt alleen maar landbouwgrond uit gebruik nemen en zonne-energie daarvoor in de plaats doen. De energietransitie libbert volop. Naast de ontwikkelders binnen dus tientallen corporaties in Friesland, lik als die van Wienjewaard en Gariep. Ameland wie een van de eerste corporaties en ik zei hebben een eigen zonnepark. Al die corporaties binnen aansluiten bij Energie van Ons, maar het haatkantoor in Grains. Het is een pand van, eigenlijk staat het erop, Energietransitiecentrum. Daar worden ook jonge mensen geïnspireerd over mee te denken over duurzaamheid. Er worden start-ups hier gecreëerd. Die krijgen de gelegenheid van de Hans Hogeschool om daar te experimenteren. Onder begeleiding van lectoren en Hans Hogeschooldocenten. Dus eigenlijk is het één grote speeltuin voor iedereen die met de energietransitie bezig is. En jullie hebben kantoren in? Ja, hier hebben we gewoon een kantoor in. Even kijken? Ja, natuurlijk, mag je mee. Van ons is eigenlijk, heeft het betekenis dat wij graag willen dat we eigenaarschap hebben. En als je eigenaarschap hebt, heb je ook invloed op je eigen energiebedrijf en wat er eigenlijk gebeurt. En dat betekent dus dat als het van ons is, dan is het ook eigenlijk van ons allemaal. En ook die waarde is van ons allemaal. Ja, Gariep is een heel mooi voorbeeld. Daar zijn burgers eigenaar van het zonnepark, verkopen de zonne-energie aan energie van ons. En wij leveren het weer aan de burgers en de bedrijven bij Gariep. En wij hopen natuurlijk dat wij net zoveel burgers en bedrijven kunnen leveren als het zonnepark oplevert. Ja. En dat betekent ook dat die geldstroom continu op gang blijft. Het zonnepark van Gariep lijkt op het oude stad bij het dorp. Dit park is online terug GroenLeven, maar die is net de eigenaar. Ja, nou, ze wonen het zelf wel heel graag dwan. Hè? Dat willen die projectontwikkelaars toch wel. En dat weer voor u is ook een beetje een reden, ik een beetje net achterdochtig, maar toch wel van waarom willen ze dit zo graag? Ja, het is toch een verdienmodel. En wat we heel bord op zien binnen, dat alle winst van dit soort projecten, dat geldt ook voor de verkoop van stroom, groene stroom, dat die naar hele grote aandeelhouders gaan en dat uiteindelijk de burgers er mogelijk wat les van hebben, maar de voordeel net. Nou ja, dat kunnen we hier geweldig combineren. Dus wij exploiteren het zelf en het geld wat er overblijft gaat naar de mierskip. De mierskip op het platteland had het moeilijk. De verenigingsleven en dat soort initiatieven. Die willen we graag stiepje als dat ze wat extra dingen ervan kennen. Het is net zozeer bedoeld om te kwarten op te vangen, maar wel nieuwe dingen te initiëren. Zodat een dwarsmierskip levendig blijft. Nou, daar hebben we nu al geld voor. We hebben verschillende inkomstenbronnen. Dus, en dat wordt start in het mierskipfonds. Daar hebben we nu geld voor. En dan praat je over duizenden euro's. Maar dit park, op termijn, kan dit
dit echt heel veel yield genereren. En dan genereert het meer yield dan dat we eigenlijk aan het verenigingsleven en andere dingen kwijt kennen. Wij denken dat we daar ook wel grotere dingen in een dorp, zeg maar naar de hele sociale woningbouw. Zowel in Griep en in de omkrieten. Nou, dat is best een heel groot probleem. En dat is een essentieel onderdeel van de leefbrunst van een dorp. Nou, we gaan het zonnepark zelf ontwikkelen, zelf exploiteren als coöperatie. Dus op het moment als daar winst ontstaat, ja, gaan we die winst inzetten in het dorp. En best zou dat yield verbroekt worden kennen? Nou ja, om uiteindelijk het platteland, het dorp Wijnjewoude leefbaar te houden. Recentelijk is de supermarkt afgebrand. Nou ja, als je daar die ondernemer die daar weer inkomt een kleine bijdrage zou kunnen geven uit zo'n zonnepark, is dat mooi meegenomen. We staan hier in de Swingel. Ja, als je die Swingel wat wilt moderniseren en je kunt daar wat geld in steken, nou ja, doelig genoeg in zo'n gemeenschap waar je dat geld kunt inzetten. Nou, we gaan nu op weg naar het grote zonnedak van familie Herder. Dat is aan de rand van Wijnjewoude. Een kalverhouderij die de daken volgelegd heeft met 1150 panelen. En die de energie levert aan ons coöperatieve energiebedrijf Energie van Ons. Nou, die constructie hier is relatief eenvoudig. De ondernemer die heeft zelf geïnvesteerd en die levert de energie aan Energie van Ons. En ja, dat is het coöperatieve energiebedrijf. Dus in principe maken ze Wijnjewoudse stroom voor de inwoners van Wijnjewoude. Eindverliezen hier is in het klimaatakkoord uitpraat dat 50% van de opbrengst van een energiepark naar de omjouwing moet. Deze afspraken wienen er nog net doet de plan voor het Zinnepark bij Jesterwoude maken binnen. In 2017 heeft de gemeente de eerste vergunning voor het Zinnepark joen en GroenLeven zal €200.000 storten in een omjouwingsfonds. Op het moment dat het park aansluiten is, dan starten zij ongeveer zo'n bedrag, ja. En is dat alles wat je hem krijgt van GroenLeven? Ja. Nou ja, en OCB en dat soort dingen, maar dat ben gewoon leesjes. Ja, en ben je tevreden met dat bedrag? Die 12? Ja, dat hebben we gebaseerd op ervaringen elders met een wienpark. Ja, maar als zij voor jou zegt 1 miljoen subsidie krijgen en er komt 2 ton in het gebiedsfonds, dan is dat toch een fooi, of net? Nou, zo zeggen wij dat net. Wij zijn blij dat we dat regelen hebben, dat er 2 ton in het gebiedsfonds komt en al die andere dingen die wij met hun afpraat hebben. En het risico is natuurlijk ook voor GroenLeven. Ik bedoel, wij krijgen dat gewoon en ja, je weet net wat er in de toekomst gebeurt. Dus zij nemen gewoon het risico. Het is gewoon een marktpartij. Er komt een park van 50 megawatt. Ja. Dan kun je ervan uitgaan dat de opbrengst over die 15 jaar ook echt wel in de miljoenen loopt. Ja, paar misschien. Ik dacht 7,5 ongeveer. Ja, zo kunnen bruto, hè? Maar dan moeten nog kosten vanaf van het onderhouden van het park ook. Hè? Dus je hebt onderhoud van het park, dus je bouwt het in één keer, maar dan is het niet dat het kosteloos is. Hè? Dus als je kijkt naar je bruto marge, dan moet er nog wel over die 15 jaar, je moet het hele park onderhouden, je hebt de administratie, andere dingen. Dus maar oké, een paar miljoen, of het er 7 is of een paar, hè? Maar ja, je hebt een paar miljoen winst over 15 jaar. Op het moment dat je een groot park hebt van 10 hectare, dan kan dat over 15 jaar best wel 1 miljoen opleveren. Nou, laat staan dat het 50 hectare is. Ja, dan is €200.000 is dan een fooi. Dan is €200.000 een fooi, maar ik weet ook dat er coöperaties ooit zijn geweest waarbij een zonnepark in een achtertuin gebouwd is en toen is er een bankje in het park neergezet. Dus het kan nog veel slechter. Het mooie hiervan is dat je ontwikkelaars hebt die geld eraan kunnen verdienen. Die gaan dit nu ontwikkelen. Ja, dat is de beste manier. Groen en economie gaan samen. Perfect. Maar al die andere energiecentrales die gebouwd zijn, hier in Friesland, melkfabrieken, heb ik ooit een discussie gehoord dat dat gratis moest of dat de mensen er geen geld aan moesten bouwen. Friesland Campina gaat geen melkfabriek toch neerzetten als ze niks aan kunnen verdienen. De energiecentrales die we tot nu toe hadden, dat waren toch bedrijven die er geld aan verdienden. Dus ik vind die discussie een beetje vreemd. Als we nu een zonnepark bouwen, zeg ik, dan mag je niks aan verdienen. Ik vind het perfect. Ik bedoel, wij verdienen eraan.
Hele normale returns, kan iedereen zien in de jaarverslagen. We doen wat terug voor de samenleving, omdat de samenleving dat vraagt en wij dat ook echt willen. En zeggen, ja, dat is ook. Je zal maar opeens zo'n park in je achtertuin hebben. Nou, dan kan je eraan participeren. En als die meneer het te fooi vindt, nou ja, dat is als hij €200.000 fooi vindt, dan heeft hij grote fooi gehad in zijn leven. De fabriek die zorgt voor werkgelegenheid. Die zorgt dat burgers daarbij gaan wonen. Die zorgen voor omzet voor de middenstand. En een zonnepark zet je 1 keer neer en niemand kijkt er om. En er is totaal geen werkgelegenheid in die 15 jaar. Dus volgens mij is dat zijn iets andere grootheden. En nu gaat het ook over subsidiestromen. En die subsidiestromen die willen we graag in Nederland houden. En die willen we graag terugbrengen naar dezelfde regio. Daar gaat het ook om. Hoe volle de krek verzinnen wordt is dreignight again. Roland Pechtold van GroenLeven zei in het interview dat wij dat nice kennen in de IR-verslagen. Maar bij NAI vraagt toch blikken dat de cijfers net iepen bier binnen. De wetvierde liet via de WhatsApp weten, laatste 3 jaar zijn niet openbaar. Na oordringen is dit het antwoord. Dit is wat we kunnen bieden. Gewoon normale returns zoals Roland ook aangeeft. Plus werkgelegenheid en returns in de samenleving. Economie en ecologie hand in hand. Waarom na het klimaatakkoord? In 2030 moet 20% van de energie door zijn wezen. Onder initiatieven leidt het net. Particulieren, corporaties en commerciële ontwikkelders lezen honderdduizenden paneelen. Maar er is nog een skaatszijde. Het elektriciteitsnet kan het grote aanbod van stroom net aan. En het kan nog net grootschalig opsnijden worden. De ontwikkeling staat daarom nu al op gewoon plakken stil. En dat betekent dus dat wij waarschijnlijk de zonnedaken die we hier willen ontwikkelen niet kunnen aansluiten, dus niet kunnen realiseren. Ik heb nu de mondelinge toezegging in ieder geval van Liander dat we de zonneweide van 1,5 hectare, dat we die nog kunnen aansluiten. Maar dat is het. En het lijkt erop dus dat wij nu voor de komende 5 jaar op slot zitten. Dat gaat je ambitie? Dat gaat onze ambitie. En dat is dus heel wrang, want ja, wij doen het als coöperatie. We doen het voor het dorp. Nou, als ik kijk, wij hebben zo'n ruime gigawatt, 1000 megawatt beschikt vermogen aan heel veel daken, meer dan 1000 daken, zeg maar 50 grote projecten. En heel grofweg, een derde staat toch wel at risk. En ik denk dat dat toch ook exemplarisch is voor de rest van Nederland. Ja, dat is, in zeker opzicht vind ik dat goed nieuws. Want het betekent dat we laten zeggen, de eerste barrière tegenkomen waar we gewoon overheen moeten gaan. En nou, die grenzen zijn niet absoluut. Je moet natuurlijk daar iets aan doen. Je moet of het net verzwaren, of je moet stroom gaan omzetten in iets anders. Of je moet lokaal die stroom gaan gebruiken door daar vraag te creëren. Er zijn allerlei mogelijkheden voor. Maar dat we die grens bereiken is goed nieuws. Want we moeten ver voorbij die grens om uiteindelijk een deuk in een pakje boter te kunnen slaan. Liander en Oorennetbeheerders staan voor een grote opgave. Als we inzoomen op Friesland is dit de situatie. De redenstikken zitten vol. Oranje en geel binnen problematisch. Alleen nog in de witte gebieden is nog plak voor zinnenparken. Nou, dus ik zie bijna geen wit. Nee, het is heel hard gegaan de afgelopen jaren. En dat heeft ertoe geleid dat ons net heel snel is volgelopen. Het net heeft gewoon een bepaalde capaciteit. Er is ontzettend veel, met name zonne-energie, op aangesloten. En daarmee zit het nu vol. Is er genoeg sturing vanuit de oorhiet op Nee. dit verhaal? Nee, wat ons betreft niet. En dat heeft er gewoon mee te maken dat het realiseren, met name ook van een zonnepark, zo snel kan. Als je dat gewoon gaat plannen en je hebt de grond of het dak en dan kun je binnen zo'n korte tijd doen. Dat past niet bij de snelheid waarmee een elektriciteitsnet gebouwd kan worden. En dan hebben we het nog niet eens alleen over kabels, maar ook over de stations waar nieuwe plekken voor gesticht moeten worden met alle vergunningsprocedures daaromheen. Dus die twee moeten bij elkaar gaan komen. En die kunnen alleen maar bij elkaar komen als de provincie en de gemeente heel concreet gaan sturen op waar, wanneer gaat welke energie opgewekt worden. En als we dat maar lang genoeg van tevoren weten, kunnen wij zorgen dat het net er ligt. De netbeheerders doen al alles wat ze kennen. Liander laat in Friesland 600 kilometer extra kabel aan, zodat er 4 keer zo volle stroom aanbieden worden kan.
En het hele project mogelijk wordt. Ik van een dokkumjet erbij. Er komen nog 12 nieuwe watkabels van van Hoven naar Ameland erbij. Dat Ameland dus een groot zonnepark is. En we bouwen ook nog heel net om Dokkum heen. Om dus de komt zit nog een beetje op slot van we kunnen de energie net meer kennen we voort. Dus vandaar ben we nog druk mee aan de gang. En dat is het laatste gedeelte waar we in Friesland bezig zijn. Het netwerk van Liander wordt nu opwaarderen, maar uiteindelijk is de stroom die het oer is naar de heegspanning. En dat is ook net klaar voor grootschalige duurzame energie. Inmiddels is het zo dat op een zonnige zomerdag Friesland al meer energie produceert op veel plaatsen dan het zelf gebruikt. Dus dan moet er stroom de provincie uit. Nou, dat gaat via het hoogspanningsnet van TenneT. En dat hoogspanningsnet is ook niet gebouwd om die stroom op die manier af te voeren. Ook niet omdat in Groningen, Drenthe, Overijssel ook heel veel van deze opwek plaatsvindt. En de provincie, ook omdat TenneT daar ook al in de problemen aan het komen is. Dus die moeten ook heel veel capaciteit gaan bijbouwen om dit mogelijk te maken. Dat soort plannen nemen vaak 10 jaar in beslag voordat alle procedures doorlopen zijn en je het hebt kunnen bouwen. Ja. En wie kan er nou in deze tijd nog 10 jaar vooruit zijn? Dat is gewoon net het waan. Dat is dan weer het andere probleem. Dat de ontwikkelingen ook technologisch natuurlijk zo snel gaan. Met batterijtechnologie, met waterstoftechnologie. Dat we eigenlijk niet zo goed weten wat voor technologie je nodig hebt. Voor de plannen die wij maken hebben we het idee dat het sowieso goed is om die netversterking uit te voeren. En ik ga er eerlijk gezegd ook vanuit dat TenneT ook gaat besluiten om die elektrische netten toe te gaan voegen. Al was het maar omdat wat er ook gebeurt, alles lijkt erop te wijzen dat de samenleving ook verder elektrificeert. De vraag is even van wanneer gaan andere technologieën dat weer minder nodig maken? Ja. En hoe snel gaat dat? Ja, als we dat weten. Duidelijk is dat de ongeveer van stroom van Sinne en Wien alleen nog maar grutter worden zal. Onbeperkte uitbreiding van het elektriciteitsnet heeft geen zin, want dan bloot het zo dat de stroom alleen nog maar verpleetst wordt. De grote uitdaging voor de toekomst is dan ook dat er wat betocht worden moet om de stroom grootschalig op te slaan. En Safir is het nog net. Ja, er zijn een paar belangrijke mogelijkheden. Die zullen ook naast elkaar worden ontwikkeld. Stroom omzetten in een brandstof. Eerst waterstof en dan eventueel daar iets anders mee maken. Dat is een hele belangrijke, niet alleen voor zon, maar ook voor windenergie. Op de langere termijn is dat een essentiële bouwsteen om grootschalig duurzame energie te gebruiken. Kleinschalig kun je ook accu's inzetten. Je kunt eventueel, dat noemen we dan pompaccumulatie, dat je elektriciteit gebruikt om gas, lucht of stikstof onder een hoge druk te zetten en daarmee energie op te slaan. Er zijn nog verschillende andere mogelijkheden, maar die dingen die zullen in ieder geval wereldwijd naast elkaar worden ontwikkeld en toegepast. En uiteindelijk zijn ze essentieel om duurzame energie op hele grote schaal te gebruiken.